Welkom bij een nieuwe Weekend Nieuwsshow. Met Joet, Dongeradeel Sociaal, die zich inzet voor helderheid voor de burgers in Dongeradeel. Atje Meekma, de voorzitter van Agrarisch Landschapsbeheer in Dantumerdeel. En een verpleegkundige die dus alles vertellen kan over ouder worden. Nice en Eftergroen uit Noord-Friesland. Dit is de Weekend Nieuwsshow op RTV NOF. Dongeradeel Sociaal is de jongste speler in de Dongeradeelse politiek. Jouke Douwe de Vries en Rebecca Slijver stenen mij haar partij voor een christelijk, dwarsem en vooral sociaal lood in de riet van Dongeradeel. Bij mij zit Jouke Douwe de Vries. Welkom. Ja, wat zijn eigenlijk de wichtigste zaken waar Jim op dit stuit mee bezig houden? Nou, wij juisten vanzelfs de begruttingsrieën houden. En daar hebben wij een alternatieve begrutting in zinnen. Maar ik denk dat het allerwichtigste waar wij mooi dwaande binnen op het stuit is uw sociaal meldpunt. En dat hebben we een aantal weekenden in Iepen en er zijn al aardig wat reacties er binnenkomen. Ja, vertel eens, wat houdt dat sociaal meldpunt precies in? Nou, wij hebben de oude tijd vernamen dat er een soort vragen binnen over de zorg en de zorgtaken die naar de gemeente gaan per 1 januari 2015. Ik een soort mensen die daar nooit over hebben. En die nooit die delen wij. En we zijn van, dan is het goed om dat te monitoren. En laten we daarvoor een meldpunt in. Waar mensen haar reacties daarop kwijt kunnen. Ja, en dan eerst eens even naar Jim als partij zelf. Hoe zie je Jim over dat hele nieuwe zwaar beleid, die decentralisatie en die participatiewet? Nou ja, ik zei al, wij delen dus de nood van de mensen, over hoe het al hier komt. Wij hebben ook onjong dat wij landelijk beleid op dit stuit heel nu weer vinden dat het zo goed invierd wordt. En ook de wijze waarop het invierd wordt. Nou, dat is grote zwaar van uw kant van hoe dat komt al jaar. Dat is ook nog heel soort nog onduidelijk. En we zeiden ook van ja, het is wel heel goed om het dan op deze wijze dus te volgen. Ja. Nou, hij dat meldpunt instelt, had er al volle mensen op reageren? Ja, we hebben in die 3-4 weken tijd dat het nou Iepen is, hebben wij een aantal tientallen reacties binnengehouden. De meesten trouwens, die gaan dan over de huishoudelijke help. Ja. Maar ook over het bouwwerk en begelijk zeker over de afvalstofverheffing. Ja, dat verhaal van die huishoudelijke help, dat had ik vooral te maken met het afschaffen van een bepaalde zorgvorm erin. Ja, want de huishoudelijke help in, dat is vooral voor skiermaakwerk, die wordt skrast. Daar is geen hulp meer voor. En de gemeenten moeten dus daar hoe zou bezinnigen. Ja. En dat betekent dus dat dat de zijn is in de meeste van dat krijgen we nou per 1 januari net meer. Ja. En daar hebben ze ook een brief voor gehouden. En daar zit dus alles vooral in van je moet het zelfs regelen. Nou, wij hebben ook zo ontrund in Uzrie op van compenseer je meestal ook voor bijvoorbeeld het inkeping van de huishoudelijke help, want dat moet ze nou zelfs doen. Dat zit pas heel let in die brief en dan is pas in de bijlage onder het eind zit dat neemt. Dat vind ik wel heel spietig, want mensen die een uitkering hebben begelijks, die kunnen een financiële tegemoetkoming krijgen. Ja, maar er doen zich hier hele trieste situaties aan zo voor. Mensen die een prutpine haar ziek binnen, maar die dat voor huishoudelijke hulp krijgen, die kunnen aasten wel eens een keer helemaal zonder hulp komen te staan. Ja, als je tenminste net meerdere vormen van help krijgt, want als je meerdere vormen krijgt, dan heb je kans dat je dan nog wel wat krijgt. Maar als je alleen nog huishoudelijke help krijgt, dan is de kans groot dat je het zelfs van nou regelen moet. Ja. En dat is wel een punt, want dan moet mensen net ook zelfs betalen. Of ze moeten zien dat ze mensen maar hinnen hebben die voor haar een skiermaakwerk doen willen. Ja, en dan is de vraag, haast die mensen om die hinnen? Ja. Als het net zo is en haast een snelle beurs, dan is het toch zelfs betalen moeten. En dan wordt het wel heel dreig. Nou, wat kunnen mensen dan doen? Die kunnen dan bellen naar de gemeente, want alle loketten die binden net meer, dus ze moeten bellen. Ja. En dan moet ze vragen om een peteer met een maaithinker van de gemeente. Nou, ik daarin zeggen wij van, wat apart dat mensen net, omslachtig. Het is haast zuiver, het lijkt het wel een beetje wat barrières opworpen worden. En dat is ook wel een beetje uw punt, want de gemeente had er dus ook belang bij, dat mensen het zo vol mogelijk zelfs regelen. Ja. Dus dan krijg je een beetje het punt van een slachter die zijn eigen vlees kaart, zeg maar. Want zij moet ook bepalen van, krijgt mensen een financiële tegemoetkoming of net. Ja, en wat kun je hem als vrijliedse partij in Dongeradeel dan daar ontwan? Heb je daar een idee over? Nou, wij hebben zo van, wij moeten vooral dat op de agenda houden. Dus dat wij zaken jaren van mensen, dan zullen we haar en daar in stiepje. Dus de opmerkingen die correct maken, die maken wij ook naar mensen. Ja. En
wij volgen dus dat ook op een voet en wij hebben ook al een paar keer de vragen gesteld in de RIE om het op die wijze om de mensen scherp te houden. Niet alleen in het huis, in het gemeentehuis, maar ook de wethouders en ook de coalitie in dit stuk van zaken. Ja, en de mensen die zich aansprutsen via die verhaal nou zeggen, ja, wij hebben ook wat te melden. Hoe doen ze dat dan? Nou, ze kunnen naar je website gaan, dongeradeelsociaal.nl en daar kunnen ze op de banner klikken om haar een reactie kwijt. Nou is dat er natuurlijk een hele prutte oudere mensen met deze problematiek komen. Ik leer net dat hij al een computer in de huis had staan en op een banner op een website knikkelen. Nou, daar was je net in verzinnen. dat gaat heel iets beter. En er is net een versvulling die dat ook zien kan. En er is ook wel, ik in de gemeente gist, dus de telefoonnummer ook wel. Ja, dus ze mij persoonlijk contact mee opnemen. Zeker. Dus, Haast verder nog wat van de site, omdat we ook beslist nog even kwijt? Nou ja, we hebben juist dus ik zou correct hebben, we hebben juist dus alternatieve begroting ook inzien. En een van de zaken die ik op bij het meldpunt naar voren kwam, weer wat zwaarder gaan door het bolwerk, hoe komt het daar mooi? Maar daar is juist van zijn, van nou in januari kunnen we daar altijd gebruik van maken worden, ook voor de mensen die er nou in zitten. En daarna hopen ze dat er initiatiefnemers binnen, en er is een initiatiefgroep, dat die dat oorpakken zullen. En we hebben juist de jong over de afvalstoffenheffing te Zuidwest. Er kwam ook een reactie op binnen op het meldpunt. En toen zijn we van, die wonen wij net, die verheging van die afvalstoffenheffing. Maar er is juist de bol daar besletten, wat we heel spietig vinden. Nou, in elk geval bedankt als u er even wat over vertellen woest. Mensen zullen op de website van Dongeradeel Sociaal voor meer informatie. En oors Loek Jouke Douwe even onze Jaske, want hij is ook altijd zelf persoonlijk wel beschikbaar volgens mij. Dank u wel. Ja. Verrassend, ambachtelijk en kunstzinnig. Dat is vakwerk in Dokkum. Wij zijn er van de week op bezoek. Wij zijn hier bij vakwerk in Dokkum. Wat is vakwerk precies? Vakwerk is een project van een buurvrouw en mij. Wij ronden hier in ons eigen straten en zeggen al die leegstaande panden. En dat vinden wij een agries voor zo'n mooie binnenstad. En al pratend met meer mensen vinden we er al hier wat van. En wij zijn wat zonder bedenken kunnen. Dus toen hebben wij contact gezocht met de eigenaar van dit lege pand. Van wij worstel mij in uw idee. En uw idee wie om mensen uit de regio op te zieken, te benaderen. Mensen die iets moois kennen en maatje. Maar geen podium in de binnenstad. Omdat als je dat alleen organiseren wil, is dat vrijwel onmogelijk. Het huren van een pand, het inrichten, het bezetten van een pand, komen alweer obstakels. Dus wij bemiddelen je eigenlijk tussen mensen die een verrassend, ambachtelijk, kunstzinnig bezig zijn. Daar staat er namelijk vakwerk voor. En de eigenaren van panden die het leegstaan. En dan vregen wij een stukje vertrouwen van de pandeigenaren. Wij organiseren het vullen en dan roleren de vakwerkers om de 2 maanden. Nou, ik ben bezig met een looskip van de Wadden. Want dat zijn grote inspiratiebronnen voor mij. En ik ga er al je verschillende materialen in dienen om het diepte in het schilderij te krijgen. En omdat zoon en stro en al dat soort dingen ook altijd op het stroomwol aanwezig is, doe ik dat er al je terug in. Ja, want die inspiratie komt dus bij de Wadden. Wij onderhoren, wat ben voor jou meer inspiratiebron? Reizen. Als je meer werk voor mij zocht, dan is de ene kant de warme kleuren al je van reizen die we maken hebben. En de andere kant de koele kleuren van Nederland. Maar altijd met een rode ondergrond. Zodat echt de warmte van Friesland en van de Wadden naar boven komt. Fok Gotlandpeil schapen. Omdat het hele mooie schapen zijn en geweldig toepasbaar voor het maken van kleding. Ze hebben een mooie gekrulde wol met grijze tinten, variaties. En het zijn soepele huiden om mooie kleding van te maken. De huiden laten we looien in Zweden. En dan kunnen we ze ook laten verven en waksen. En dan komen ze terug en dan kan ik daar jassen van maken, bodywarmers, mutsen, sloffen. Wat maar heerlijk is.
Wisten jullie dat de Dantemadiel een vereniging agrarisch landschapsbeheer had? Voorzitter Atje Meekma en secretaris Dick Seinstra bij mijn gast. Welkom. Ja, Atje, wat is precies de vereniging agrarisch landschapsbeheer Dantemadiel? De vereniging agrarisch landschapsbeheer Dantemadiel is al qua de valt. Dat is dus dat is de term dat we meestal dat we het door gaan. Is dwaande met agrarisch landschapsbeheer in Dantemadiel en dan hebben we het door graaidvogelbeheer en dan hebben we het door landschapsbeheer in de zin van beheer van de Elzensingels en de Wallen. En we hebben een 160 leden ongeveer en daarvan binnen een 80 ongeveer boer en de rest dat binnen mensen die dus extiepje of die het als particulier een stukje loon hebben. En wij zorgen ervoor dat ze op een goede manier dat beheer krijgen kunnen en dat doen we met help van de koepel de Noordelijke Friese Woorden. Ja, Dick, hoe is het ooit ontstaan met deze vereniging? Het is in 1998 bij Wobruchten, dus van mij dit Sontje en Jelien. En het is ontstaan eigenlijk er ongenoegen tussen boeren en gemeente. De schaalvergroting, de boeren moeten graag op het grotere perceel loon hebben. Nou, elk perceel had van oudsher hier is omsluiten met een Elzensingel. Ja. En vaak vroeger een hectare, hectare. Nou, dat is met de schaalvergroting landbouw. Mensen gingen van 50, 60 naar 100 en 120 kei. Minder perceel te liets met de grote machines. En dat begon geld te kosten. Ja. We kunnen een vraag bij de gemeente wie vroeger eigenlijk net zo'n gebroek. En de boer hier redden. Nou, dan ronden we het geen probleem nog. De boeren die kappen op die rooien, de bienbal. En dan kwam heel die de ambtenaar van de gemeente die kwam op lijst foto's nemen en ruzie. En toen hebben we op een gegeven moment een nijvel, eerst maar Loonsdouwen, dat is de eerste agrarische natuurvereniging van Nederland. Die wiel opruchten, dat die ging trouwens een oorreden. Ja? Dat wie meer vanwege de zure regen toen in die tijd, weet je misschien nog wel, dat speelde toen nog wel. Ja. En daarom had die vereniging opruchten. Dat speelde hier natuurlijk ook wel met onze reden, wie ik gewoon een probleem met de ambtenaren van de gemeente. En toen hadden we de val opruchten en toen had de gemeente gezegd, die had de eerste jaar een heel procent erin terug om de boeren, de stiepjen, de wallen te onderhouden. Ja, en slaagt dat nou het ambitie uit, dat je het idee hebben van, dus doelstelling van 1998 is eigenlijk bereikt? Ja, nou ja, dan had je praat over een hele goede doelstelling zo wijze kennen van iedereen met mij dan dat beheer. Hè? Want dan weet je zeker dat het op een goede manier beheerd wordt. En daar staat een stukje subsidie in oer. Nou ja, subsidie van de landelijke overheid. Maar die subsidie die is eigenlijk, kun je het beter zeggen, het is een beheersvergoeding. Ja. En als de boeren die krijgen en als ze daar al aan meedoen willen, dan zou het helemaal een optimaal plaatsje wezen. Boven dat zijn er echt nog wel singles in onze gemeente die gewoon net in eigendom zijn bij agrarisch, want we gaan echt door agrarisch natuurbeheer. Maar we hadden toch wel een heel soort enthousiaste leden die het wel meedoen. En in die zin zijn we nog steeds wel heel tevreden. Ja. Ja, Dick, als we eventjes naar de net agrarische burgerbevolking zeggen, daar leeft nog wel eens het idee dat boeren eigenlijk geen belang voor natuur hebben. Ik gooi de knuppel maar even in het onderhakje. Ja, dat ben ik wel. Dat is absoluut net aan natuurlijk. Want een boer die leeft van de natuur. Alleen die natuur kan de boer ook wel zien paard staan, zou ik correct zeggen. Het is gewoon de tijd verhoord. En het kan net meer zoals vroeger een hectare, maar alleen bij nog meer. Je hebt schaduwwerking, kei die gaan onder de BM staan met één skaat. Dus wat doet een koe die gaat lezen en schieten. Dus dan heb je al je problemen met malken. Malken met schienblowen. Maar je kent de stelling van de boer, die had niks met natuur, dat is absoluut niet weer. Ja, want zijn we waarom naar die singels? Atje, wat is eigenlijk de oorsprong van die singels? Waarom zitten ze eigenlijk in de woorden om de landen heen? Nou, als je de boeren in dit gebied, die hingen singels om het loon heen, om het vee te keren. En tegelijk broeken ze die singels echt voor kaphout, voor geriefhout. Oh, okay. En zij is eigenlijk het loonskip ontstaan. En intussen is dit hele gebied, waar het Valtek in zit en Dantemadiel in zit, het hele gebied, dat is Noordelijke Friese Woorden, is een nationaal loonskip worden. Ja. Want dit coulissenloonskip is het allermooiste bewaarde coulissenloonskip van heel Europa. Ja. En dat is eigenlijk dus gewoon op een manier ontstaan van, die ben nodig voor de warmte en voor het keren van het vee. Ja, ben er nog steeds problemen, weet je, dat je in oren op dit moment, dik we van het Jimsezen, denken wij als valt een hele prut onderwan? Nou, in de zin, wat voor zin bedoelt? Nou ja, goed, het verhaal mij zijn allen het probleem oplossen van de Elzensingels, dus het onderhoud mij zijn allen daarvan en goed zien van hoe kunnen we dat op een goede manier doen. Maar ben er nog steeds dingen in landschapsbeheer wat je op dit moment zien oren? Nee, net echt gruttel. En wij zien oren, dat is natuurlijk al iets geld. In het verleden
Wie de gemeente heel rij mee hield om die zaken op gang te brengen. Dat had 4 weer door en toen 4 weer de NOS-yield kwam. En dat is gebeurd. De gemeente had je cent meer. Dat is makkelijk genoeg. We gaan nu 6 jaar GLB er straks oren. In januari 2016 krijgen we een eigen GLB. Nou, dan krijgen we een heel ander systeem. Nu is dat, dan krijgen de boeren rechtstreeks het yield. Straks rent het yield al via een collectief. Als de Noir-Friese worden, dan rennen wij Noir-Friese worden 4 mij voorop in Nederland. Nou ja, wij kunnen in heel Noord-Friesland kunnen wij 3 miljoen wel voortzetten aan agrarisch natuurbeheer. Maar we krijgen maar 1,6. Dus we kunnen alle boeren straks net betalen. Nee. Dat houdt in dat de schaver op een of andere manier hoort, maar de selectie zien we naar biodiversiteit. En hele Elzewol is over net. En dan was het hier Elzewol, die ben geweldig. Een echte Elzewol bestaat over een kruidlaag, een struiklaag en een boomlaag. Ja. Nou, die ben je genoeg. En wat zit erin? En dan hebben we het over de natuurwetenschap in. Er zit enorm productievoeltjes zit in die wal. Ja. Maar ja, daar wijst dus kijk tussenin en de meer en de weg tussenin. Dat is een enorme biodiversiteit. En op basis van die biodiversiteit krijgen we de cent. Ja. Dus er zal straks zeggen, boeren, die zullen wel eens een keer achter de klauwen van hier ik maar meer twambijstroek om land, want dan krijg ik die cent mee. Ja. Terwijl ze heel lastig met twambijstroek. Ja. Nou, tot slot Aartje, nog 1 week voorzitter en dan voorzitter van de Noordelijke Friese Woorden. Zin on? Ja, dat lijkt me een prachtige uitdaging. Dat is een hele mooie organisatie die het Nooiste Agrarisch Natuurbeheer, dat uiteindelijk de hoofdmoot is van alles natuurlijk. Toch heb ik nog een aantal projecten bedijnd had en daarmee een hele duidelijk signaal aanjouwt van het landschap als verbinding met de hele streek. Dus dat is een prachtig werk om te doen, denk ik, ja. Nou, ik nodig je er heel graag uit om in die functie in Kwartnekkersdel te komen. Voor nu, Dick Seinstra, Aartje Meek, maar heel erg bedankt. Graag bedankt. Ja, en Freek de Joen is de intentieverklaring tekenen voor de geerwerking van de zogenoemde DDFK-gemeentes. En dat gaat dan om de ambtelijke geerwerking. RTV NOF 4 erbij. Dit is tegen historisch, want we zitten nu maar in velden stap. Er is toch wel een beetje sprake van een padstelling. Dantemerdeel wil een ambtelijke fusie en geen bestuurlijke fusie. Kolmelaan en Dongeradeel worden beslist een bestuurlijke fusie. En hij is net alleen nog een ambtelijke fusie. En dan gaan we een tussenstap maken dat we van start gaan op korte termijn bij een ambtelijke fusie. Als het goed is, dan verandert er niet zoveel in de regio in die zin dat het niveau van de dienstverlening wordt verbeterd in plaats dat het gelijk blijft of dat het terugloopt. Maar daar zal nog een behoorlijke slag voor moeten worden gemaakt. Want wat we nu te doen krijgen, zeker voor onze ambtelijke medewerkers, dat is niet niks. Dat is dat een hoop werk. En daar moet ook iedereen kon aan horen, volledig zijn schouders onder zetten om het te laten lukken. Voor de ambtenaren vergroot er heel wat. We hebben al verleden weken alle ambtenaren met jouw bijeenkomsten inlichten. Alles wat er gebeurt staat. Dat heeft een heel soort rest, jong, want één ding is belangrijk voor ambtenaren, voor mensen in het algemeen. Hoor ik mijn werk, waar kom ik, hoe komt het alweer? Nou, het eerste konden we beantwoorden. Iedereen, of er wordt net één ontslaan. En dat weer een hele geruststelling. Dan heeft ik iets, een gevoel van, oké, we gaan ervoor, we werken er maar qua oor. Nou is het net zo dat wij iets doen wat nog nooit journalisten is in het land. Dus nou ja, vandaag gaan ze op tour geweest naar een aantal gemeenten die een vergelijkbare werkwijze hebben. Dus het is net nee, maar wel nee hier natuurlijk in Noord-Friesland. Dus wij kunnen een soort van elkaar leren. Wij willen het ook gebruiken om een aantal processen al heel goed op elkaar af te stemmen. Want het is net handig om bekliks. Het is heel keer om het proces van begrutting, inrekening, tussentijdse rapportages om maar één voorbeeld te nemen. Om dat op jouw verschillende wijzen in stand te houden. Dus het is een goed moment om te zeggen wat kunnen wij beter op elkaar afstemmen. Nou, de 3D's, de zorgdossiers, dat doen we nou al te keren. Dus dat zal ook in de uitwerking zullen we dat op een gelijke wijze doen. En
daar komen wij dingen in, waarvan we denken, dat maakt misschien net even een slag oors. Het zal net altijd van een leien dakje gaan, maar dat gebeurt nergens. Maar de basis moet wezen vertrouwen. Vertrouwen in elkaar. En ik denk dat dat in de oude mannen, dat vertrouwen echt heel wat groeit is. Ouder worden, dat doen we al eer, daar kunnen we net omheen. Maar we willen ook het liefst ouder worden zonder al te volle problemen. Anneke Holtrop, zij is verpleegkundige in de Sionsberg, maar net samen een verpleegkundige. En Anneke, hoe zit dat correct? Nou, ik ben verpleegkundige geriatrie. En geriatrie betekent voor de oudere mensen. Verpleegkundig consulent geriatrie. En ik kan in het ziekenhuis ik bij de mensen langs. Ik zie ook hoe het gaat. Ja. Dat er sprake is van verwardheid of van vallen. Of wat de mensen eigenlijk net in huis kennen. Dan ga ik in gesprek met de mensen. Ik zie je uit wat er aan de hand is. Ik praat met mijn familie. En dan besjoven we elkaar hoe moet het nou verder. Ja, en wat voor leeftijdscategorie praten wij dan? Nou, het algemeen vanaf 20 jaar en ouder. Dat wordt toch rekenen als de oudere mens. Ja. Maar ik wel 80, 90ers. Ja. En er ben ik wel jongere mensen die al onder die categorie vallen. Dus er is net echt een leeftijd aan te jan. Maar vanaf 20 jaar worden ze gescreend op verschillende onderwerpen. En we zorgen we dat ze kwetsbaar zijn. En dat we daar wat in betekenen kennen. Wat zijn bijgelijks zaken waar het mensen die ouder worden mee te krijgen hebben? Nou ja, wij zorgen natuurlijk een prute mensen die in het ziekenhuis komen, maar dan ben ik een heel prute zoene mensen die thuis zijn en werd het prima gaat. Ja. Maar mensen kunnen zien bepaalde dingen onrennen, ze worden ouder, alles wordt wat minder, de organen worden al wat minder. Ze hebben wat minder compensatiemogelijkheden, wat minder reserve. Dus als er dan wat komt, dan is het vaak voor het mis. Ja. En dat kunnen dingen wezen als vallen, zonder ontoonbare reden, of gewichtsverlies, dat het eten net meer smaakt, of dat ze net in geschikte wenning wijnen, dat ze boven sliepen bijvoorbeeld en net meer boven komen kennen. En ja, zo zijn er een heel prutte ding, geheugenproblemen. Ja, vallen bijvoorbeeld is een voorbeeld wat je neemt. Als je ouder wordt, dan wil je botten brozen, dus dan is meer kans op letsel daarop, toch? Ja, dat kan. Ja, ja. Wat kun je er nou zelf aan doen om dat bijvoorbeeld te voorkomen? Want dat lijkt mij dat makkelijk in. Ja, nou voor de ouderen is het heel belangrijk om vitamine D te slikken. Vanuit de huisartsenpraktijk wordt dat ook ongered om standaard vitamine D te nemen. En dan hing het af van het aantal zuivelproducten was toen neemt op een dag welke soort. Ja. Dus dat is het beste om dat in overleg met de huisarts te doen. Ja, dat zijn supplementen, voedingssupplementen. Ja. Werkt het bijvoorbeeld ook voor die geheugen? Nou, er zijn wel medicijn om het achteruitgang in het geheugen wat te voorkomen, om dat wat meer stabiel te houden, maar dat moet altijd in overleg met een specialist ouderengeneeskunde. Toch wel? Ja. Ja. En wat kun je zelf doen om scherp te blijven? Nou, het is heel belangrijk om actief te blijven. Het blijkt ook uit onderzoek dat bewegen heel belangrijk is. Gewoon dagelijks een eindje om, een eindje fietsen, wat maar mogelijk is. Je hoeft net per se te sporten. Dat is eigenlijk helemaal net zo gezond, dat extreme sporten. Maar wel bewegen en tuinieren en bezig blijven, fietsen. Dat is heel belangrijk om achteruitgang te voorkomen. Ja. Als we nou zeggen bijvoorbeeld naar eenzaamheid. Hoe grote invloed had dat op persoons van ouderen? Ja, nou, eenzaamheid is een heel groot probleem, vooral jonge today. Want jongere mensen werken vaak en de ben waar je echt net altijd meer dichtbij. Ja. Dus, en mensen komen net zo gauw meer in aanmerking van verzwaringshuis of verpleeghuis. Dus dat is een heel groot probleem en dat heeft wel invloed op het lichamelijke en op het sociale gebeuren. Dus daardoor kunnen mensen achteruit gaan, want door eenzaamheid worden mensen somber, depressief soms en dan komen ze tot niet meer. Maar het blijft heel belangrijk voor ouderen om toch te netwerken, zoals wij zo modern nemen. Ja. Want ouderen hebben vaak wel mensen die het om hen heen vallen. En dat ze wat minder worden, zijn ze zo mobiel net meer, kunnen ze goed net meer naar alles staan als oors. Maar het is belangrijk om toch dan weer nieuwe contacten te zoeken. Om eventueel elkaar te helpen, om eens een bradskipje te doen of in de huishouding een handtas te doen. Dat is wel heel belangrijk voor ouderen om actief te blijven en contacten te zoeken. En bemiddel je hem daar ook in of begeleid je mensen daar dan ook in?
Nou ja, we kunnen eventueel wel vrijwilligers ziekje voor de mensen die dus wat oppakken. Of dagbehandeling, dagverzorging. Dat ze s'avonds en die wat te dwan hebben, even wat gezelligheid krijgen. En vaak bloeien mensen daar ik heel bot van op. Ja. Ik al 1-2 dagen in de week, dat is al heel mooi. En dan kun je de rest van de week ik beter volhouden in een eigen huis, alleen nog. Nou komt er aan de beurs, die zal 8 november plaatsvinden in de Sionsberg. Kun je heel kort even vertellen wat voor beurs dat is? Nou, dat heet de beurs Zoene Toekomst. Dat is ook in gearwerking met de gemeente Dongeredeel en Dantumedeel opzet. Het vindt plaats in ziekenhuis de Sionsberg. Het is van maart 10 tot middags 4. En daar staan allerhande organisaties die een link hebben met gezondheidszorg. Ja. En het is vooral in het kader van preventie. Ja. Preventie achteruitgang, preventie ziekte, preventie immobiliteit, dat het bewegen net zo goed mee gaat. Dus er is van alles te zien en te doen. En er worden ook testjes wel dienen bij mensen. De bloeddruk en meten worden. Er zijn fysiotherapeuten die testjes doen kennen. En er is van alles op het gebied van winkels met gezonde voeding. En komt een heel prutte. Ja. Ook op alternatief gebied wel. Nou, dat klinkt heel goed. Dus ja, als jou denkt van ik wil daar graag wat meer over worden, ik wil wat ouder en ik begin het toch wel wat te vernemen, kom dan op 8 november naar de Sionsberg en zul daar eens eventjes bij die toch wel interessante informatie merken, denk ik. Op de website van de Sionsberg is volgens mij een hele prutte informatie te vinden over deze beurs. Anneke Haltrop, heel erg bedankt voor die aanwezigheid. Mooi, dank u wel. Ja, en daarmee komen we aan het einde van deze Weekend Nieuwsshow. Het zit er alweer op van de weekend, maar na je weekend ben we er vanzelfs weer. Zeggen jou dan ik, en na je weekend.